Een hoop leven dus. De nieuwe hierhuizen worden daarom extra goed isoleerd. Bij Dwarsbelang kennen ze haar een gelok net op. Het is een prachtige dag voor ons hier in Marsum, omdat er weer zo'n jaren weer eens 2 wenningen door de Wenningstichting gebouwd wordt. En dat is een hartstikke heugelijk feit. De bouw van de nieuwe wenningen is bijzonder van Marsum, zo vindt ik de Wenningbouwvereniging. Al een heel soort jaren de bouw hier op slot lag vanwege de geluidsproblemen rond de vliegbasis. In Marsum mocht net extra gebouwd worden meer. En wij hebben nu de kans gekregen om weer 2 wenningen toch aan de voorraad toe te voegen. Belangrijk is dat er ook in Marsum voldoende wenningvoorraad is. Net al in een no, maar ook in de toekomst. En als er dan een kans lijkt, dan moet je die pakken. De bouw van huizen is toch alle extra maatregels al wat duurder. Die kosten binnen Liekwols net voor de hierders. Wat hier met een heel pakket in isolatie, het in het vleertuiglawaai omgebracht worden. Dus ben wat dat betreft ik volle duurder in de bouw. En de Wenningstichting die het zijn, daar gaan we net voor om. Wij hebben hier dat tas zijn en dat doen we. En dan ben we tierenwies mooi dat de Wenningstichting dat doet.